Toeristen fatsoen bijbrengen. Dat is het doel van de recent lanceerde campagne Welkom in onze wereld op het Ameland. De gemeente, de VVV, Wagenborg en natuurbeheerders hebben de bewustwordingscampagne opzet en er maar liefst €25.000 voor op het kleedlijn om te vernemen dat er een nijslag toeristen naar het eiland komt. Die weten nog net altijd hoe het correct werkt. Wij maken een slag over het Ameland om te zien of dat beeld de mensen direct bekend voorkomt. Nou, momenteel gewoon helemaal niks. We hebben meer het idee dat elk de normale toerist, wat we altijd hebben, dat het hier nou gewoon weer rondloopt. Dus ja, dat er een ander soort toerist is, nee, daar kunnen wij ons totaal niet in vinden hier. Je merkt wel dat echt voor een gemiddeld gezin het moeilijk te betalen is. Dus je merkt wel dat het echt wat hogere segment tegenwoordig naar Ameland op vakantie gaat. De Toeristen 2.0, zo'n boeten de officiële paden, za de beschermen natuur instappen. Ik lieten ze zwalkafval efter, lieten ze haar een hoen losrennen en binnen ze ongeduldig. Bij de fietsverhier vernemen ze er net het meeste van. Diezelfde tendens is te zien in de horeca. Nee, ja, hier, je houdt toch die mensen die af en toe inderdaad iets langer willen wachten dan andere mensen. Maar ik denk dat het qua verschil, qua geld en inkomen van mensen, dat dat niet uitmaakt eigenlijk. De ondernemers op het Ameland schetsen dus vooral het beeld dat alles naar wees gaat. Zij sjoggen de Sanneem de terrortoeristen net. Of waren dat in elk geval net loert op voor de camera te sissen. En hoe zit dat bij de toeristen zelfs? We hadden wel zoiets van, nou, het is wel druk hier. En we zaten een beetje af en toe met de coronamaatregelen dat je je afvraagt of iedereen zich daar wel aan houdt. Maar ja, het ziet er allemaal wel goed uit op dit moment. Ik denk dat de meeste mensen zich wel aardig aan de regels houden. En volgens mij gaat het goed hier op het eiland. En of dat nu komt doordat de gemeente daar heel veel geld tegenaan gegooid heeft, dat durf ik niet te zeggen. Wel binnen er dit hier opvallend minder Duitse toeristen op het Ameland. Dat komt doordat er voor haar strenge inreisbeheidings gelden. En die Duitsers die er wel binnen, gedragen haar wel wat oors als de Nederlanders. Nou ja, ik denk dat ze de regels vanuit hun land voor deze periode dan meenemen. Want dus je ziet hier echt heel correct maar de mondkapjes erin. En daar binnen wij wat lakser in, omdat het ik eigenlijk net meer hoeft van de overheid. Maar zij winnen hier oors altijd heel massaal. Hele grote groepen met binnenkampen, zag ik op het moment ik net. Of tenminste volle minder. Het meeste wat je hoort is uit Nest vandaan. Misschien dat het met dagtoerisme te maken heeft. Maar de toerist die hier een week zit of een weekend of voor langer, ja, dat is gewoon een hele normale toerist.